Ja, we gaan kijken naar Max Performance take-off, dus volle kracht vooruit. Maar kan laten zien een hele korte start en meteen stijl uitklippen. En gaat nog even snel naar Leo voor 1 kilometer per uur. 3 kilometer verticaal per uur gaat hij dan omhoog. Wim Slingerland is nog steeds weg. Wim, wil je alsjeblieft naar de tent met de clown gaan? Wim Slingerland, ga naar die tent met de clown. Je ouders zijn niet zo ongerust. Daar gaat hij, de C-17, rolling for take-off. Het is zo'n ongelooflijk prachtig gezicht. Je moet moeten kijken hoe snel dat klinkt. En daarop is het leuk. Je kan zien dat je zo'n flap. On top of the wing there's this huge aileron thingy going up and down. Well, that's flat. That should help with that. The first half today will be a high-speed pass. Aircraft turn, combined with runway and acceleration. C-17 design includes a modern computerized glass cockpit, heads-up displays at both pilot stations, and cargo handling, allowing it to operate with the side pilot and one load. Nou, het is gewoon een super modern toestel. Net zoals de verkeersvliegtuigen opgebouwd is, gebouwd is tegenwoordig. Met een glazen cockpit, allemaal mooie tv-schermen. Allemaal state of the art. Dit is een prachtig vliegtuig. En kijk even goed, dat ding vliegt gewoon. En op het scherm is een beeld van in de cockpit. Kijk, dat is mooi voor de vliegtuig. Als je aan de bovenkant van de kist kunt zien, zie je een soort kruis zit vlak boven de cockpit. Dat is waar de slang in moet als hij getankt gaat worden. The C-17 provides a direct delivery capability that combines the intercontinental cargo carrying capabilities of large aircraft with the short runway capability of much smaller one-third. It can single land on runways only 3,000 feet long, less than 1,000 feet. Dus aan de ene kant vliegt dat intercontinentale afstanden, is een enorme afstand en kan wel starten en landen op hele korte baantjes van ongeveer 1000 meter, 1 kilometer lang. Nou, dat is helemaal niks. En dat kan also be a gravel runway, dus het kan een grindbaantje zijn. As the aircraft passes, please notice the anti-glass large power-lift wing flaps. These devices change the shape of the C-17 wing and are low final approach speeds, enabling this aircraft to land and stop short distance. Als u het langzaam voorbij ziet komen, ziet u dat aan de voorkant en aan de achterkant van het vleugel enorme kleppen naar buiten zijn gekomen. Daardoor kan de snelheid van het vliegtuig, omdat die zeg maar 3 vleugels nu heeft in omvang, kan die heel erg laag zijn. En daardoor kan hij op hele kleine, smalle velden vallen. Power flaps doen. Dus moet u eens kijken wat een enorme klappen dat zijn. En de motoren blazen tegen die flaps aan, waardoor er dus meer lucht ontstaat. En aan de voorkant van de vleugel zit dus die slats. Dat zijn ook lagen bezorgd. Demonstrated stability to the car at the airport where any resistance is suspected. So once we get in, we'll keep it too short. Probably flying about 100 miles. Ja, ongeveer 200 km per uur, 120 knopen. Ja, dat is echt minimaal dat soort snelheid. Als u op het grote scherm kijkt, dan ziet u dat daar boven op die vleugel, ik probeer het net al te vertellen, bovenop, vlak boven de cockpit, zit een soort kruis, een doel, lijkt het wel. Dat is waar de slang in gaat van het tanken. In case you're wondering how big it is, the wingspan, tip to tip, is about half the length of a soccer shape. The tail is over 5 stories tall. 50 to C-17 weighs almost 130,000 kilograms, but with maximum cargo and fuel loaded, that weight rises over 230,000 kilograms. Hij is dus 5 verdiepingen hoog, dames en heren. 5 verdiepingen hoog. En de spanwijdte is die van een half voetbalveld. En als hij helemaal vol zit, dan weegt hij 230.000 kilo. Dus stel je zich voor, dit enorme vliegtuig, spanwijdte 60 meter zullen we zeggen, 230.000 kilo wegen.